Gewapende overval op woning in Goes. Daders op de vlucht en motief onbekend. En verder in deze Zeeland nu. Medewerker neergestoken tijdens winkeldiefstal. En coalitie Sluis hangt aan een zijden draadje. Goedenavond. 2 bewoners van een woonhuis in Goes zijn vannacht gewond geraakt bij een woningoverval. 3 daders drongen de woning binnen en gingen er uiteindelijk vandoor met enkele kostbaarheden. En van die daders ontbreekt ieder spoor. De 3 daders drongen rond 3 uur vannacht het huis binnen. Hoe ze dat voor elkaar kregen is nog onbekend. Eenmaal binnen confronteerden de overvallers de bewoners, mishandelden ze en gingen er vervolgens vandoor met enkele kostbaarheden. Wat er buiten is gemaakt maakt de politie niet bekend, omdat het om daderinformatie gaat. De slachtoffers raakten licht gewond en konden met behulp van buurtbewoners alarm slaan. Een van de slachtoffers is mede-organisator van de Roze Zaterdag, dat afgelopen zaterdag plaatsvond voor het eerst in Zeeland. Vooralsnog is er geen directe link tussen het evenement en de overval. Van de 3 daders ontbreekt nog ieder spoor. En daarom doet de politie ook een gerichte oproep aan iedereen die hier in de buurt woont om beveiligingscamera's na te kijken. Want wellicht zijn de daders gefilmd op een vluchtroute. Kan zo hun identiteit worden achterhaald. En met beveiligingscamera's bedoelt de politie alles wat eventueel beeld opneemt, van videodeurbellen tot bewakingscamera's. Raadsleden van gemeentes aan de Westerschelde zijn teleurgesteld over het gebrek aan snelheid bij het toegezegde bevolkingsonderzoek naar de gezondheidseffecten van PFAS. Er is nog weinig duidelijk, behalve dat een grootschalig bloedonderzoek in eerste instantie geen onderdeel zal zijn van het onderzoek. Het gebrek aan actie, ondanks de belofte vanuit Den Haag, zorgt voor gevoelens die je kan omschrijven als grote irritatie. Ja, dat is zeker een goede omschrijving. We zijn geïrriteerd. Eigenlijk gewoon heel amateuristisch. Ga nou dat wantrouwen wat die mensen hebben niet nog meer voeren door niets te doen en door niet aan te pakken. Want het is inmiddels al bijna 10 maanden geleden dat minister Van der Wal bij een bezoek aan Hulst met deze toezegging kwam. Er komt natuurlijk nog een landelijk bevolkingsonderzoek. En daar hebben we eigenlijk gezegd, kijk nou ook specifiek daarbij naar Zeeland. Dus daar wordt ook de gemeente, maar ook de provincie Zeeland echt volop bij betrokken. Helemaal aan de voorkant. Maar dat meenemen aan de voorkant wordt niet door iedereen zo beleefd. Raadsleden uit Hulst en Rijmerswaal hebben het gevoel dat ze helemaal nergens mee naartoe genomen worden. Het is, als ik het goed begrepen heb, is het helemaal stil blijven staan. Ja, niks. Toen bleef het heel lang stil. Men heeft op alle mogelijke manieren geprobeerd, en via de GGD en via het RIVM, om het onderzoek gewoon te traineren. Het RIVM laat weten dat de opdracht voor het onderzoek er ligt, maar nog niets concreet over het tijdspad kan zeggen, behalve dat het onderzoek tot eind 2025 gaat duren. De opzet voor zoiets kost nu eenmaal tijd, zeggen experts. Omdat je heel veel dingen moet weten. Ten eerste moet je weten waar PFAS in welke concentraties voorkomt. Maar je moet ook weten op welke andere manieren mensen daarmee kunnen zijn aan blootgesteld. En vervolgens moet je weten welke klachten je mag verwachten als gevolg van PFAS. En moet je dus een manier vinden om die klachten die er mogelijk zijn te onderzoeken. Bij deze manier van het opzetten van het onderzoek hoort geen actief bloedonderzoek onder burgers. Ook dat valt slecht bij de raadsleden. En in België hebben ze dat in eerste instantie gedaan en nu zijn ze over op het bloed prikken. Nou, perfect. Neem dat voorbeeld gewoon over. Als je kijkt, er zijn steekproefjes gedaan. Er zijn mensen die hebben zelf een onderzoek gedaan. En daar komt unaniem uit naar voren dat die waardes toch te hoog zijn. Als er op een gegeven moment uitkomt dat een aantal mensen 8 hebben, een aantal mensen 9, misschien een enkeling 10, een enkeling 3 of 4... dan weet je nog niks. Dat stelt niemand gerust en je kunt er geen enkele vraag mee beantwoorden. Ze kunnen het in België wel, want het is dan het verschil voor zoiets te organiseren tussen België en Nederland. Dat heeft te maken met de doelen die je hebt. En als je bijvoorbeeld een juridisch doel hebt, dan heb je echt gegevens nodig die onomstotelijk aantonen dat de blootstelling hoog is, dat de mensen in een beperkte omgeving rond Zwijndrecht een veel hogere concentratie hebben dan in de rest van België en in de rest van de omgeving. En dat dat ook tot extra gezondheidsklachten leidt.
Ja, dat soort onderzoek is in Zwijndrecht in ieder geval belangrijk, omdat de 3M-fabriek daar al miljoenen heeft toegezegd aan de Vlaamse regering voor het vervuilen van de omgeving. En vandaag is ook bekend geworden dat 3M in Amerika een miljardenschikking heeft getroffen vanwege vervuiling van drinkwater. Ja, naast de overval in Goes was er vandaag nog een ernstig incident. In een winkel in de Noordstraat in Terneuzen is de 81-jarige eigenaar meerdere keren gestoken tijdens een winkeldiefstal. Volgens de politie wilde de dader iets stelen en de eigenaar probeerde dat te voorkomen en werd daarbij een aantal keer gestoken. Het is niet bekend hoe het nu met het slachtoffer gaat. De dader vluchtte daarna richting het centrum en aan het begin van de middag werd een 20-jarige man uit Terneuzen als verdachte aangehouden. Bij zo'n 45.000 Zeeuwen is het maandbedrag van drinkwaterbedrijf Evides 2 keer afgeschreven. Volgens Evides komt dat door een administratieve fout. Niet alleen Zeeuwen zijn de dupe, in totaal 140.000 klanten van Evides hebben een dubbele afschrijving gehad. En gedupeerden hoeven niks te doen, het bedrijf stort het geld gewoon weer terug, maar dat kan een paar dagen duren. De verhoudingen in het gemeentebestuur van Sluis staan op scherp. Gisteravond botsten de 3 coalitiepartijen nadat 2 van hen een voorstel indienden over de toeristische verhuur van woningen. Dat inging tegen het coalitieakkoord. Het ging er fel aan toe. En daarna zal ik tegen de heer Reven zeggen, ik laat me nooit meer door jou politiek chanteren. Een grote clash gisteravond in de raadzaal van de gemeente Sluis. Raadslid Sebastian Keimel van Sluis Lokaal zegt dat hij politiek gechanteerd wordt door de fractievoorzitter van coalitiegenoot PvdA. Daarna wil de fractie van Keimel spoedberaad over zijn uitspraak en wordt hij meegenomen naar de fractiekamer. Na 5 minuten zijn ze terug en wordt duidelijk dat Sebastian Keimel spijt moet betuigen van zijn chantageuitspraak. Dank u wel, voorzitter. Iedereen... Ja, dank u wel, voorzitter. Ik neem sowieso de laatste zin die daarnet heb gezegd terug. Die is inderdaad uit emotie dan ontstaan, maar die zal ik ook terugnemen. Maar excuses of niet, duidelijk is dat de verhoudingen ernstig verstoord zijn. Dat de spanning zo hoog kon oplopen komt onder andere door het nieuwe woonbeleid. In het coalitieakkoord is afgesproken dat de toeristische verhuur drastisch wordt ingeperkt. Tot nu toe mocht je het hele jaar onbeperkt verhuren. Dat mag vanaf nu nog slechts 28 dagen per jaar. PvdA is voor, maar coalitiegenoten Sluis Lokaal en VVD zijn tegen en dienden daarom een tegenvoorstel in tegen het zere been van de PvdA. Ja, ik praat erover verder. Politiek verslaggever Heiko Strietman die is hier. Ja, Heiko, hoe problematisch is de situatie inmiddels op het gemeentehuis van Sluis? Ja, behoorlijk. Zoals gezegd, de verhoudingen zijn zwaar verstoord na gisteravond. Al vanaf het begin van deze coalitie vorig jaar zijn er strubbelingen. En je kunt het eigenlijk vergelijken met een huwelijk. Daarin kun je veel tegen elkaar zeggen. Je kunt het ook niet eens zijn met elkaar. Je kunt ook dingen zeggen die je niet meent, waar je spijt van hebt. Maar op het moment dat jij tegen de ander zegt, ik laat me niet langer door jou chanteren, ja, dan is er echt wel iets mis. En dat besef hebben deze 3 partijen zelf ook. Kijk even mee. Het is natuurlijk absurd dat deze amendementen hier vanavond op tafel lagen en dat deze discussie hier gevoerd is door coalitiepartijen. Dus eigenlijk moet ik u vragen, zijn de verhoudingen verstoord na vanavond? Nou ja, die waren voor vanavond al niet op orde, zullen we maar zeggen. Anders was dit hier niet gebeurd. Wij gaan ervan uit dat dat goed blijft gaan, maar ik heb geen glazen bol. Kijk, als een college valt, dat is natuurlijk nooit goed voor de gemeente. En dan krijg je een hoop gedoe en dat schiet niet op. Dus, maar nogmaals, een glazen bol in zaken de continuering van de coalitie, ja, die heb ik niet. Kan deze coalitie nog wel door? Dat zal de toekomst moeten uitwijzen. Ik heb geen glazen bol en als ik die heb, dan zou ik niet in de politiek zitten, maar dan zou ik in aandelen en crypto's zijn. Wat is uw gevoel? Mijn gevoel is vandaag niet zo heel veel op dit moment, want ik ben nog even stoom aan het afblazen van daarnet. Ja, Heiko, niemand wil duidelijk zeggen van de coalitie blijft bij elkaar. Dit was gisteravond. Ze zijn nog bij elkaar? Ja, ik heb net nog even contact gehad. De gesprekken worden over het weekend heen getild, zodat iedereen echt even kan afkoelen. Maar als je het van de afstand beschouwt, is het een tikkende tijdbom. Want er hoeft maar 1 dossier te komen waar alle partijen weer tegenover elkaar komen te staan. En dan betekent dat het einde van deze coalitie. Maar ook ik heb geen glazen bol. Heiko Strietman, dankjewel.
Op een paar stapelwolken na was het een zonnige dag vandaag. De temperatuur schommelde vandaag in Zeeland tussen de 24 en 26 graden. En morgen wordt het warmer. Ja, met zondag helemaal een topper, want wordt gezegd tegen de 30 graden aan. Daarna wordt het koeler, maar het blijft wel droog. En we gaan op de valreep nog even naar Concert at Sea. Het is de tweede dag van het festival op de Brouwersdam. En op het festivalterrein daar staat verslaggever Erik Holm. Ja, Erik, van tevoren werd gewaarschuwd voor verkeersproblemen richting de Brouwersdam. Omdat er in Zuidwest-Nederland op dit moment veel afsluitingen zijn en wegwerkzaamheden. Hoe pakt dat uit? Nou ja, kijk maar om me heen. Als je deze mensen allemaal hier ziet staan en ziet lopen, dan denk je dat er ontzettend veel files zouden zijn vandaag. Maar dat valt reuze mee. Vanuit het zuiden waren er helemaal geen files. En vanuit het noorden, zoals mijn cameraman vanmiddag ook zei, stond er een gezonde file. Maar dat kan ook niet anders met een festival waar 40.000 man op afkomen. Maar verder volgens de organisatie waren er totaal geen problemen. Ja, het weer is in ieder geval prima, Erik, daar. Hoe is de sfeer? Ja, goed. Ik heb me ingesmeerd vanmiddag voordat ik naar de Brouwersdam ging. En dat hebben heel veel mensen gedaan. Het is gezellig, het is warm. Maar de mensen die hier zijn, die voelen een gemoedelijke, warme sfeer. Vanmiddag afgetrapt door Rolf Sanchez. Nou, Mexicaans, Spaanse muziek, wat wil je nog meer? En zojuist achter mij op het hoofdpodium speelde Danny Vera echt de pannen van het dak. 40.000 mensen, onze Zeeuwse trots, ging hier helemaal los. Een geweldig optreden. Ja, zijn er verder nog bijzondere optredens vandaag, Erik? Nou ja, gisteravond natuurlijk de headliner Guus Meeuwis. Morgen sluit Bluff zoals altijd het festival af. En vanavond is het de beurt aan Direct. Niet alleen, maar samen met het Residentieorkest. Een geweldig, bijzonder optreden hier tijdens de 16e editie van Concert at Sea. Erik Holm vanaf de Brouwersdam, dankjewel. En volg via de site en ook onze app ons live blog over Concert at Sea. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Morgen weer een nieuwe Zeeland Nu en dan ook met het weekoverzicht. Alvast een fijn weekend.